Meneer Van Raak. Ja, ik denk de minister van Justitie die vraag wel aan zichzelf stelt. Ik wil het over een ander onderwerp hebben, want we hebben hier met deze minister-president is een nieuwe generatie politici opgestaan, denk ik. En ik had grote hoop op nieuwe politiek. En als ik kijk naar de start van deze regering zie ik hele oude politiek. Heel veel gedoe. En ik moet daar maar heel helder over zijn, over het onderzoek naar deze ministers. Wat mij betreft is dat onacceptabel hoe dat verlopen is. Het onderzoek is niet voor de vernoeming plaatsgevonden, maar daarna. De ministers die onderwerp waren van onderzoek hebben vervolgens het hoofd van de Veiligheidsdienst ontslagen, buitenspel gezet. En wat mij betreft hebben wij grote problemen met dit onderzoek, met de start van deze regering. En dat doet mij pijn. Ik vind dat heel erg jammer. We hebben nieuwe staatskundige verhoudingen, nieuw land, nieuwe wetten. De schulden zijn gesaneerd. Er is veel geld voor betaald. En ik ben ontzettend blij dat deze Kamer een motie van mijn hand heeft aangenomen over de waarborgfunctie. Hoe we kunnen kijken hoe we dit soort gedoe in de toekomst kunnen voorkomen. Maar ik zit nu wel met een probleem. De minister-president heeft ons een mooie brief geschreven en gezegd van joh, het onderzoek is nu gedaan, ik weet alles en ik neem verantwoordelijkheid. Ik zou daar tevreden mee zijn. Ik zou dat accepteren als niet dat gedoe er was geweest. Als het een normaal verlopen onderzoek was geweest. Maar als ik nu zie dat de ministers dat onderzoek niet hebben gedaan en pas na hun eigen benoeming dat onderzoek over zichzelf hebben. Door deze situatie meer inzicht wil in dat onderzoek, ook meer informatie over de ministers wil en dat ik dat verzoek ook zal richten aan de Koninkrijksregering. Deze start is vals. Wij moeten dit probleem eerst oplossen voordat we verder kunnen wat mij betreft en al die prachtige dingen kunnen gaan doen die een minister van Justitie wil. Deze start is vals. Wij moeten dit probleem eerst oplossen voordat we verder kunnen wat mij betreft en al die prachtige dingen kunnen gaan doen die een minister van Justitie wil. Zou u kunnen reageren? Oh, ik denk dat meneer Van Raak, u praat over iets dat op Curaçao, all politics are local. U heeft ook uw eigen politiek hier. Wij praten niet erover. U heeft uw territorium. Wij kunnen ook over het gebeuren hier in Nederland gaan praten. Dat doen wij niet. Ik heb een opdracht gekregen als formateur, informeel, want dat stond nergens. De gouverneur van de Nederlandse Antillen die benoemt mij als formateur. Maar 4 februari 2010 heeft de ministerraad van de Antillen heeft een structuur vastgelegd hoe een formateur of een zittende minister-president om moet gaan met nieuwe kandidaat-ministers. Dat hebben we ook als opdracht gekregen in de brief van de gouverneur van de Antillen. En dat hebben we gedaan. Curriculum vitae, nevenfuncties, een questionnaire laten invullen en verder afstemmen met het fiscaal gedrag van bepaalde kandidaat-ministers, bepaalde afspraken, issues laten regelen zoals het moet. En ja, verder was er ook de vierde artikel die sprak over eventueel ook een medische onderzoek te laten doen op de ministers. Het proces in het verleden ging op dezelfde manier, dat stond niet op papier. Dit besluit van de Raad van Ministers 4 februari, 3 februari, die werd een landsbesluit. En dat zegt alle stukken van de wetgeving juridische zaken dat dit is vanaf 17 januari 1995 tot vandaag dat het PD 5 2010 ontstaat. Dit was de manier van doen. Wat jullie hier doen in Nederland, heb ik begrepen, is weer iets anders. Jullie doen 3 feiten onderzoeken. Dat is wat hier gedaan wordt. Daar op Curaçao moest ik op basis van de landsbesluit PB 5 2010 moest ik mijn werk doen. En dat is gedaan. En verder over de discussie over de hoofdveiligheid, ja, er zijn andere redenen. U hoort hier, u bent niet in Curaçao geweest, u hoort wat de lokale politici. En u moet begrijpen, 16 jaar regeren en opeens een jongen van 36 jaar oud en die wordt de premier. En jij vecht 4 jaar om land Curaçao te bereiken en dan heb ik de kans en dan word ik de premier. Dan moet u wel geloven dat de opponent die vandaag oppositie is, die vecht tot het einde om bepaalde scenario's en een verkeerde beeld te creëren hier naartoe naar Nederland.
En ja, de perceptie van wat elke dag in de kranten zit in Curaçao, het is anders. Daar manipuleer je op een snellere manier wat in een kop van een krant kan komen te staan. En laat me dit zeggen, ik ga niet praten over de interne dingen die gebeuren in Curaçao, in een dienst die onder mij valt. Maar dat een voormalige minister van Justitie de telefoon kan oppakken en een run bellen van een veiligheidsdienst om een afspraak te maken met een journalist. Om morgen in de krant iets moois te hebben over de zittende regering. Dat kan niet. Dat kan niet. Ik ben verteld vanuit de dag dat ik zit in het Fort Amsterdam. Heb ik een briefing gekregen van de Hoofdveiligheidsdienst en mij is verteld dat wij het dossier van alle arbeiders die werken in de Veiligheidsdienst op een bepaalde geheime manier behandelen. Zodat eigenlijk niemand weet precies wie werkt daar. En dan is het me de vraag, hoe komt het vandaag dat een ex-minister zoveel power heeft om mensen te bellen in de Veiligheidsdienst om bepaalde situaties, dat intern van de staatsveiligheidsdienst in de kranten kunnen komen te staan. Dus het opbouwen van het wantrouwen naar de heer Gums in het veiligheidsdienst heeft niks te maken met het proces van de screenen. Niks. Absoluut niks. Dat is mijn politieke verantwoordelijkheid naar de Staten ten eerste. Ten tweede, als minister-president moet je, de werkgever, naar de veiligheidsdienst toe. Op een gegeven moment was er gewoon wantrouwen. Het verhaal klopt steeds en het verhaal verandert steeds vanuit de kant van de heer Gums. En op een gegeven moment was er gewoon een breuk in het vertrouwen tussen deze twee personen. En that's it. En dat op een gegeven moment u hier in Nederland het gevoel krijgt dat dat te maken heeft met het screeningsproces. Ja, dat is weer iets anders. Ik heb gedaan wat er moest gedaan worden. We hebben in de loop van de jaren hebben we iets gedaan conform een gewoonte. 3 februari was er een raad van ministers, die hebben een besluit genomen. Dan is dat publicatieblad, dat transbesluit ontstaan. En dat is de weg dat ik heb bewandeld. En ik weet zeker, ik sta in mijn schoenen. Ik weet dat ik het heb gedaan zoals het moest. En ja, daar laat ik het bij. En ik moet mijn verantwoordelijkheid aan de Staten overleggen. En dat hebben we ook gedaan, 6 december. En er was geen reden om wantrouwen tegenover deze kabinet te komen in de Staten. Niet van de oppositie en ook niet van onze eigen coalitie. Ja, quando vai que quando é água. Bom, essa bom, vai ser no nosso sistema. Vai trazer tranquilidade de Koninkrijkscommissie, de que o vision tá e costa vai. É assunto de screening. Bom, essa nós evento nenhum conexão político, estem de problema na quando start bom, que dá uma chance para conta de estar público aqui sa, que o problema do screening. Bom, contrarrestar não só para vir estar em capa, me deve responsabilidade e verantwoordelijkheid aan staten die Curaçao, nós sali voor die staten 6 de dezembro, tem moção de desconfiança, tem nada, nós temos claridade. Para mim é capítulo tá será, é só um outro que tá seguir manter capítulo aqui abrir of é tópico abrir já, me quer tá para um próprio interesse. O grupo aqui na de Koninkrijksrelatie quer contagiar com a visão. Com a votação de momentos como político na hobby, em posição clara. Não, me tá parado, me sapato, me saque com me tá papia, lo qual me tá papia, lo qual me tá pensa, lo qual me tá papia, lo qual nos acordar como governo de 3 partidos, tem caso que Pueblo Soberano, Partido Humano e também Movimento Futuro Curaçao, então compromisso com nós com nossa comunidade e ora bota papia com pueblo botras, na nombre de pueblo, bom positivo mas den uma situação vervelo. Então já se comissão de Koninkrijksrelatie, tá se pergunta na crítico, não se dona na contesta na. Pero nossa papia over die regeringsakkoord, ora nos chega e papia over die regeringsprogramma e nos supletuar que daarbij ting reflejo de lo qual tá nos manejo, die governo novo aqui Paco e temporada na governação que nós também governar agora aqui, nós não podemos mais informação. Nós papel simplesmente o qual não por a lesa for dia que nós firma o regeringsakkoord, nós verdiepnos met zijn een tiki BC, nós compartir com nang, na assim na pergunta nang, nós doen na nang contestar. Nós queremos bedanken para ajuda e aspirante polícia para não chegar. O último comentário BC? Seguro, sempre na ordem. Então nós juditeira não quer retornar para casa, nós avisa, nós também over de brain drain para brain gain. Que vem aqui é o corpo policial com o
engrandecer. Danke a nos jovem corpo policial que está vindo fora de Holanda, agora que back or so, me está querendo nos dando conteúdo no qual o governo que está para pé. Move de brain drain by brain gain. Éxito, no? Danke. Thanks. Take care.